staat er al op. Oh. Is in de 16e eeuw een van de middelen om de macht van de vrouw te breken. Kunstenaars, geestelijken en klerken stuwen met hun pennen en penselen deze op drift geraakte waanzin voort. Zij creëren het ideaalbeeld van de vrouw, deugdzaam tot het lot, en veroordelen haar tot gevangene van de angst om voor hek te worden aangezien. Op de wagen van vriendenkring Broers van Gerben heeft de vrouw de keuze, gevangene van de angst of gevangene van de moraal.